Wat is dan eigenlijk het onderscheid tussen Twijns en Achterhoeks? Daar moet je eigenlijk afvragen, wat voor Twijns bedoel ik dan en wat voor Achterhoeks bedoel ik dan? Het Neersassisch, hoe Twijns en Achterhoeks beide bijhoort, is een dialectcontinuum. Dat wil zeggen dat vanaf de Veluwe tot aan de Poolse grenzen gesproken stukken bij betten net even iets verschof. Dus duiken A en B verstaat elkaar beter als A en X. Maar duiken X en Y en Z verstaat elkaar ook weer beter als dat ze duiken A en B verstaat. Maar goed, in plaats van al die verschillen af te redden, ducht het me handig en mooi om dat aan de hand van het bekendste Achterhoekse nummer te doen. Kwamen ze door aangescheurd. Kwamen ze door aangescheurd. In het tweede zou zeggen, kwamen ze door aanscheurd. Of kwamen ze door aangescheurd. Afhankelijk van het dialect. Wie zingt niet kwamen ze, maar wie zingt kwamen ze door aangescheurd. De Achterhoeks, of bepaalde soorten Achterhoeks, hebt een ge in voltooid deelwoord, net als het Hollands. In het tweede knippen we dat er helemaal af. Dus wie zingt scheuren, ik hebben, scheurt. Wat je ook verneemt aan het zie in plaats van zee, is dat het Achterhoeks eigenlijk een opheuring van een aantal klanken heeft. Dus zee, zie, ik doe, ik doe. Langzaam rijden, dat deden ze nooit. Langzaam jang, dat deden ze nooit. Jang, vuren. Daar vonden ze toch maar tijd verknoot. Een van de eerste dingen die je tak uit horen uit Achterhoeks is moa. Wie zingt niet moa, wie zingt met. Dat is de oudere vorm. Bed is op zijn noton in. In het tweede zo zing op zijn noton. Maar er zitten ook weer Achterhoekse dialecten die het nog mannelijk vrouwelijk onzedig hebt. Toevallig in het dialect van Benny Jolink niet. Naar de motocross op het Hengelse zand. Op het Hengelse zand. Heel veel de Twijnse dialecten rekken het klanten op als het duurde neuzen geeft. Klanten, krans, laak. En dat doet het Achterhoeks niet. De hoender en de vrouw. De hoender, bij ons is de honder. Dat heet weer een klaakophoring. Lustoffen aan de kant. Steun aan de kaarten. Scheurden ze naar de kras naar huis. Naar de kras, naar hoes. Twijns is een van de weinige Neersassische dialecten in Nederland die nog oet en hoes zingt. In plaats van uit en huis. Want dan waren ze eerder thuis. Want dan waren ze eerder thuis. Want dan waren ze eerder thuis. Dus, kort samengevat, Achterhoekse Twijns lijkt eigenlijk veel op elkaar. Maar er zijn wat kleine verschilletjes. Zoals uit en huis in het Achterhoeks voor uit en hoes. In het tweede, je hebt een beetje een opheuring van de klanken. Dus zie in plaats van zee, doen in plaats van doen. En Twijns rekt het klanken op. In de Achterhoek hebben ze daar ook klanken. Er is dus niet echt een harde grens aan te wijzen hoe het Achterhoeks ophult en het Twijns begint. Feitelijk zien ze beide een soort Westfaals Neersassisch. Wie maakt het er zelf ook niet makkelijker op.